Hallo dames en heren en welkom terug bij Minecraft Project Ozone. Mijn naam is Marcos. We zijn druk bezig met het ME-systeem en bouwen van Applied Energistics. We moesten daarvoor wat zaadjes laten groeien, wat kristallen laten groeien. En volgens mij, zo te zien, zijn ze volgroeid. Ja. Dus halen we even dit blokje dirt weg en dan planten we weer een nieuwe. Oké, dus dat zijn 10 pure Certus quartz crystals. Ik hoop dat we genoeg hebben. Anders gaan we misschien nog wel een growth chamber bouwen. Maar voor nu gaan we eens even kijken hoe ver we daarmee komen. Waarvoor hadden we die ook alweer nodig? Nou, die hadden we nodig om de... Welke processor moesten we daarvoor maken? De calculation processor. Dus dan moeten we de calculation press hebben. We hebben wat siliconen. Zie de press, zie de siliconen denk ik. Of moet hier de press staan? Wait, what? Of nee, wacht, we moeten eerst de chipset bouwen. Ja, daar gaat hij. Oep. Kunnen we dit proces misschien versnellen in de toekomst? Ik weet het niet. Ik weet ook niet of het nodig is. Ik weet niet hoeveel materiaal we nodig hebben. En een... Wait, what? Hè? We hebben een calculation circuit. Hoe maken we een calculation processor? Calculation processor. Oh, we moeten nog een pulsating chipset erin gooien. Oh ja, dat was ik vergeten. Ja, daar krijg je het ervan. Als je een poosje niet speelt, dan vergeet je dat soort dingen. Maar het komt goed. Ik vond onze laser setup eigenlijk best wel cool eruit zien. Al zeg ik het zelf. Hij is eigenlijk alleen net iets te groot. Of dit hokje is eigenlijk net te klein. Want nu kunnen we er geen muur omheen bouwen als we dat zouden willen. Maar goed, dat maakt niet uit. We hebben de calculation processor. Dus we hebben 2 annihilation cores, 2 formation cores en alle processoren. Dan krijgen we een loot chest, dat boeit me niet zo. We kunnen een ME drive gaan maken. En dat hebben we nodig om de harde schijven in te stoppen. Dus dat is zeg maar de server rack van het hele beeld. ME drive. En daar hebben we 2 engineering processors voor nodig. En wat iron ingots en wat ME glass cable. Die ME glass cable, was dat dit speciale glas? Of was het gewoon glas? Ik weet het niet meer. Volgens mij What? ME glass cable. Want volgens mij, juist, volgens mij moeten we alles met ME. Oh, we hebben die quartz fiber is daarvoor nodig. Hoe maakten we die ook alweer? Ik moet, oh ja, quartz en dan glas, juist. Dus ik zat goed met mijn glas, maar laten we proberen zoveel mogelijk hiervan te bouwen. Want we moeten namelijk in de toekomst toch wel een hele stapel van dat spul hebben. Dust kan hier in de zeef, of nee, dat kan niet in de zeef. Wauw. Dit zit vol. Waarom? Laten we deze zand gewoon pakken en hierin stoppen. Want hier hebben we gelijk weer een stek zand die we dan hierin kunnen stoppen. Nee, waarschijnlijk pas als dit helemaal vol is, gaat hier volledig vol met zand komen en de gravel ook. Dat is een nadeel aan dit systeem. Ik weet niet of ik dat kan aanpassen. Zo, maar goed, we gaan door met die MI, want dat is belangrijk. Calculation processor. We moeten dus een engineering processor hebben nog. Gelukkig hebben we nog wat silicon, klopt dat? Ja. Dus dan pakken we de engineering press. En dan jassen we die erin. En dan hebben we wat diamant nodig. Nu zit hier ongetwijfeld wat diamant in. Ja. En dan voilà. We hebben nog wat pulsating chipsets. Die kunnen we zo wat extra nieuw bouwen. Dat is geen probleem. En dan die. Dan kan die press kan eruit. Siliconen kan erin. En nog een pulsating chipset. En dan kan deze weer hierin. Zo.
Ik ben benieuwd of we deze inscriber ook aan ons MI-systeem kunnen koppelen later. Dat weet ik niet zeker. Ik denk het haast wel, maar... MI-drive kwam op drive. Dus ja. Even kijken, dan hebben we wat ijzer nodig. Iron ingots. Het is toch gewoon ijzer? Ben ik nou gek? Ja, iron ingots, wat MI glass cable. Oh, dan moeten we dat natuurlijk wel maken. We hebben nog wat fluix crystals nodig in de toekomst. Zie ik nu. Dus die gaan we misschien ook nog even kweken. Dat is onze MI drive. Daar komen onze harde schijven in te staan. En die komt straks hier ergens te staan. Hier gaan we ons mainframe als het ware bouwen. Maar dat heb ik al gezegd. Dus daar kan ik wel blijven zeggen. Maar dat heeft geen zin. MI drive. En dan wat is dit? Drive fixture. A smaller drive. Oké, dus dat is totaal niet... Ja, hij unlockte de 1K storage ding. Oh, wacht. Dus we kunnen hem eventueel compacter maken. Oké. Nou, dat is fijn. Krijgen we daar nog een reward voor? Nee, loot chest. Acceleration cards. Wat doen die? Die maken dingen sneller natuurlijk. Dan hebben we energy cells. Fluid interface en controller. To interface between the ME network and fluid storage and transport systems such as fluid tanks and drums. Aha. Als ik eerder gezegd heb, ik heb nog nooit met een Applied Energistics computer systeem gewerkt. Dus het zal even uitvogelen zijn. Ik zal hier en daar misschien af en toe eens een guide moeten raadplegen. Ik weet wel dat we nu een 1K storage drive kunnen maken. En daarvoor hebben we nodig wat redstone, wat van het speciale glas, een storage component. En een storage component heeft pure of charged Certus quartz nodig. Ik denk dat charged Certus quartz dat het handigste is. Hoewel we nu deze pure dingen hebben. Denk ik dat dat misschien wel goedkoper is. Of dat weet ik wel zeker. Laten we hier die stack zand weghalen. Dan hoep, hoep. Dat zijn 2 stacks met seeds. En elk zaadje groeit in 2 minuten. En ze despawnen niet. Dus de vraag is alleen... hoe kan ik ze goed in het waterpoeltje krijgen? Dat zou op deze manier moeten lukken. Hopelijk. Die growth chamber is dan misschien nog niet eens zo'n heel gek idee. Want de helft, of meer dan de helft, bijna alles, valt er toch uit. Nou, we hebben nu nog geen grote hoeveelheden nodig, dus daar wachten we nog even mee. Maar dat is goed om te onthouden. Laten we dit even hierin stoppen. Dat we die seeds hebben en dan om eventueel een growth chamber te bouwen. Wat we wel nodig hebben was deze. En dan hebben we een logic processor nodig. En die moest omgeven door redstone en die spullen. Oké, dus redstone. Die kristallen. Of we moeten natuurlijk een goede manier vinden om... we hebben natuurlijk de charger. Applied Energistics. Ik weet niet of we hem kunnen automatiseren. Als we de crank nou eens weghalen. Ik heb een ideetje. Hoe heet het dat ook alweer? We vliegen er wel even naartoe. Want hoewel deze energy cell zit vol. Ja, maar die hebben we nodig. Een energy acceptor, juist, die ja. Want dan kunnen we er misschien een zonnecelletje opgooien en dan kunnen we het charge proces automatiseren. Energy acceptor. We hebben dus een charge en van het speciale quartz
glas nodig. Daar moesten we sowieso nog wat van hebben. Alleen hebben we als glas opgemaakt, dus dat is niet zo handig. Zit jij toevallig weer vol? Nee. Laten we gewoon even al het zand pakken dat we hebben. Hoppatee. Ik kan er nu wel mee bezig gaan, maar dat heeft nu nog niet zo heel veel zin. Ik wil dat systeem online hebben. Laten we daarop focussen. Dus we hadden die 1K storage drive, 1K storage. Ik denk niet dat het genoeg is straks voor al onze spullen. Dus ik denk dat we heel snel aan meer storage moeten gaan werken. Maar dan kunnen we dat proces hopelijk automatiseren. Hier hebben we wat iron en wat hadden we? Oh ja, dat speciale glas. Dan hebben we nu een 1K storage cell. En dan krijgen we zelfs een achievement voor. Dan zijn de kwestie, ja, 4K storage. Enzovoort, enzovoort. Dan kun je de storage status uitbreiden. En dat is gewoon, nou ja, in ieder geval het recept wordt steeds complexer. Maar nu is dat lastig, maar straks als we het MI-systeem eenmaal op hebben staan, dan moet dat te doen zijn. Dan gaan we nu voor de MI-controller. Daarvoor hebben we nodig Pure Flux Crystal Skystone Blocks. Nou, die hebben we gewoon, dus dat is fijn. Engineering Processor, die kunnen we maken. We moeten alleen even wat silicon press gaan gebruiken. En dan knallen we al onze raw silicon erin. Ik zou bijna een hoppertje even neerzetten met de silicon. We hebben een hopper. Maakt hij dat? Als ik hier mijn silicon in stop. Ja, oké, dan wordt dat automatisch gemaakt. Dat is fijn. Hebben we ja, we hebben die kristallen nodig. En om die kristallen te maken hebben we nether quartz nodig. Charged. Toch? Voor die flux crystals hebben we charged. Pure of flux crystals, dat maakt niet uit. Oh, we kunnen ze ook gewoon craften, dat hebben we niet eens. We hoeven ze niet in een watertje te doen. Lol. Of moeten we pure flux crystals maken? Dat is wel even een dingetje, want anders moeten we daarna gaan kijken. En die controller, meestal zijn ze interchangeable, zeg maar. Dus als je een, ja, zie je hier niet. Als je een flux crystal kunt gebruiken, kun je normaal meestal ook een pure gebruiken, maar in dit geval niet. Van fluxes en sand into a puddle of water, crystal growth accelerators. Oké, dus die maken we hetzelfde. Dan moeten we deze toch gaan gebruiken, die charger. Nou, laten we het nu nog met een handje doen. Ja, kijk eens aan, die siliconen heeft zijn werk gedaan. Oh nee, we waren nog niet klaar. We waren nog niet klaar. Oké. Doorgaan. Eerst flux crystals hebben we nodig, flux crystals. Dus dat is charged certus quartz. En certus quartz krijgen we van quartz. Dat zit in deze kist. Laten we de 10 pakken, dan hebben we 40 kristallen. Dan moeten we voorlopig even wat mee vooruit kunnen. Moest het charged certus quartz zijn, flux? Ja, hè? Anders heb ik die charge voor niks. Ja, als je heel veel dingen door elkaar doet, dan vergeet je dat op een gegeven moment. Dan zeg je, je weet het toch, je hebt het pas nog gedaan. Ja, klopt. Waarom gaat mijn kristal er niet in? Hij lijkt alsof hij er niet in zit. In ieder geval. Meteen certus quartz. Bijna. Charge certus quartz. Oké. Ik ga toch proberen om even deze te gebruiken. En dan pakken we even een paar zonnepaneeltjes.
kunnen het hele systeem natuurlijk gewoon verhuizen. Ik denk dat ik dat gewoon doe. Ik heb hier een emmertje water. Ik neem alles gewoon mee. Oké. Energy cell. Al dit spul. Die MI cables die kan ik niet breken. Harvestable, yes. Toch wel? Het lijkt wel alsof hij niet alles harvest. Oh ja. Plonk. Ik ga kijken of ik daar een setupje kan maken waar ik alles in één keer kan doen. Ik heb wat dirt nodig. Hebben we nog wat dirt? We hebben in ieder geval wat dirt essence, dus dat is fijn. Kunnen we in ieder geval wat dirt maken. Zo. Hop. Hop. Oké. Dirt hebben we niet meer nodig. Dan bouwen we hier even een kristalfabriekje, hopelijk. Hoe willen we dat gaan doen? Hebben we hier toevallig wat bouwblokjes? Ja, die hebben we. Ja. Waar willen we dit bouwen? Gewoon hier denk ik maar. Nee, dat is helemaal niet nodig. Die moet hier dan. Deze weg, deze weg, deze weg. Zo. Deze ook weg. Oh, de pickaxe. Nodig. En dan die. En die. En dan een bucket. Met water. Laten we eerst kijken of dit werkt. Voordat ik mijn hele zooi ga verbouwen. Die energy cell. En dan de energy acceptor erbovenop. Even kijken, dit gooien we hier. Nou, we kunnen het ook rechtstreeks zo doen, denk ik. En dan even kijken. Zo. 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 Dan zijn we zonnepanelen. Die mogen dan weer hierop. Zo waardeloos, hè? Dan moet je shift klikken. En dan, nou ja, doet hij dat dus niet. Omdat je shift ook automatisch naar beneden gaan is. Kijk, nu zit hij vol met RF. De enige wat ik dan moet doen is ploek, ploek. Just Discord, boom. Just Discord, boom. Just Discord, boom. Ah, perfect. Nu moet ik alleen nog straks even een maniertje vinden om dat te combineren, dat systeempje. Dus dan gaan we straks weer even de boel verbouwen om er een gecombineerd systeem van te maken. Zodat we de kristallen kunnen chargen en kunnen laten groeien. Misschien dat ik toch aan een growth chamber ga. Ik denk dat dat wel de moeite is om daarin te investeren. Ik heb hier nog wat dust waar ik niks mee kan. Kijk. Oké, en dan hadden we nog blokken skystone nodig. Die hebben we hier. Wat doet die barrel hier? Gaan we die gebruiken? Die kan hier en die kan. Een appeltje kunnen we wel eten. Zijn we daar ook van af. Zo, even kijken hoor, want ik ben weer helemaal de kluts kwijt. We waren bezig voor de MI controller. Dus daarvoor hadden we nodig die pure flux crystals. En daarvoor hadden we certain quartz nodig. Juist, ik weet het weer. Dus 10 en dan deze. En dan hebben we ook. Dan hebben we ook wat redstone nodig. Kijk, want hij zegt wel je moet het in water doen, maar mijn modpack zegt nope, dat hoeft niet. Dus dat is fijn, dat wist ik niet, dat weet ik nu wel. En dan moeten we deze dus weer
Dan moeten we hier wat seeds van maken. Dus ik stel voor dat we stuk 4 doen we de crusher. Die gooien we in de pulverizer. Dus dan hebben we fluix dust. En dan moeten we dat weer met zand combineren voor seeds. Dus dan hebben we wat zand nodig. En dan fluix dust met zand. Dan hebben we fluix seeds. En die kunnen we dan weer hierin stoppen. En dan kunnen we die growth accelerator er weer bij halen. En dan kunnen we dit systeem weer gebruiken om ze te laten groeien. Dus dat ga ik doen. Maar dat is alweer het einde van deze aflevering. Sorry ervoor. Het gaat wat langzamer dan ik had gehoopt. Ik had gehoopt dat het wat sneller ging. Ik ga even dit systeem ombouwen, dat we een goed werkend systeem hebben. En in de volgende aflevering gaan we lekker verder. In ieder geval bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je het leuk vond. En tot de volgende keer.